Vandaag stap ik in de wereld van Bettina van Haren, een Duitse kunstenares in Apeldoorn, in het CODA. Haar werk is overweldigend, raadselachtig en verwarrend ook een beetje, want ik zoek naar houvast, maar ik vind dat eigenlijk niet. En dat komt omdat het werk van Haren zo persoonlijk is. En dan is het voor een ander lastig te begrijpen. Is dat erg? Nee. Want ik mag puzzelen. Eén ding is duidelijk. De mens staat centraal. Van Haren staat zelf centraal. Ze beeldt zichzelf af. En gebruikt daarvoor een spiegel. Dat is ook de titel van de expositie, Spiegelingen. Ze maakt zichzelf nooit mooi. Ze is hard voor zichzelf en geeft zichzelf bloot. Zijzelf is de kern en daaromheen zijn allemaal losse fragmenten te zien. Zoals hier. Fragmenten van dingen. Van mensen. Van dieren. Takken. Fragmenten zoals je mensen onthoudt die weg zijn. Je weet niet meer hoe ze er precies helemaal uitzagen, maar je weet nog wel wat voor broek ze aan hadden of wat voor bril ze op hadden. Soms ga ik ineens een verhaal zien, een beetje iets begrijpen, zoals hier. Kijk, hier zie ik een lammetje. Er zitten er meer in trouwens. Een lammetje, het symbool van de onschuld, het begin van het leven. En in de christelijke symboliek ook het symbool van het lam Gods. Het gaat over leven, begin van het leven, want kijk, hier zie ik een babytje, onschuldig. En dan komt de dood om de hoek kijken, want vlakbij dat babytje een soldaat met een wapen. En dat gaat over de dood, want kijk hier, bij zo'n soldaat een schedel. Het gaat dus over leven en dood. En daartussenin de liefde. En waar zie ik die liefde? Hier, in die twee zwanen. Spiegelingen heet de expositie. En als ik zo bezig ben met zo'n werk, dan wordt het een beetje bespiegelen. Worden die schilderijen mijn verhaal. En als ik dan zo aan het zoeken ben, dan blijft toch een beetje die verwarring. En ik ga zo dadelijk ook een beetje verward naar huis. Maar juist dat maakt die schilderijen voor mij nou zo mooi. U kunt ook komen spiegelen tot eind mei.